Friesland. Masterchef. En dat moet jou natuurlijk aanspreken, Sander. Beter let dan net. Het is jammer dat ze ons in Friesland alleen via internet kunnen horen nu. Vanwege het omdonderen van de zendmast. We hebben trouwens net een filmpje getwitterd van RTV Drenthe. En daar zie je de zendmast in elkaar flikkeren. Dat is heftig, joh. En heel gevaarlijk letterlijk bam uit de lucht naar beneden. Hashtag prekend. Maar een hit op internet, en dat is op zich niet zo gek. Friese Happy Hardcore. Inmiddels hebben ze al 3 echte singles uitgebracht. En DJ Siep en DJ Ronald, die zitten erachter. Ze noemen zichzelf de Doelezen. De Doelazen. Oh, zo moet je het uitspreken. Ja, dat weet jij dan weer. En wij hebben aan de lijn Ronald Wielstra. DJ Ronald, goedemiddag. Een hele goeiemorgen. Oh, ben je net wakker? Ja, ik ben echt net wakker, joh. Ik zit aan een bakje koffie hier en ik ben echt net wakker. Ja, het mag ook wel, hè, want het is 5:15. Ja, nou goed, het is hier al een uur later, maar... Ben je werkloos? Nou, ik zit hier in Griekenland, hè. Oh, kijk. En heb je gestapt gisteravond? Nou, ik ben hier aan het werk. Wat doe je dan? Ja, ik ben hier aan het draaien. Want het gaat heel goed, hè, met de Doelazen. Ja, dat gaat op zich prima, ja. Ja, maar kijk, ik begrijp goed, jij bent gewoon DJ, dus jij draait daar in Griekenland nu leuk. En daarnaast, als zijprojectje, heb je de Doelezen. Ja, dat is inderdaad ooit begonnen als een grapje, ja, en dat is een beetje uit de hand gelopen. Ja. Maar vertel eens, want waren jullie in de jaren 90 zo gek van die happy hardcore dat je dacht, nou, het moet echt nu terugkomen, of... Nou, we zijn inderdaad wel eigenlijk een beetje fan van de jaren 90. Maar het was gewoon eigenlijk een soort idee dat is ontstaan. Om gewoon eens een keer iets anders te doen als anders, zeg maar. En toen kwamen we op de happy hardcore uit. Omdat het ook qua tempo wel in het nummer lag wat we als eerst hebben gemaakt, zeg maar. Ja, en de leuke gimmick is natuurlijk. Want ja, we hebben eigenlijk tegenwoordig, anno 2011, van alles wel een keer wat gezien. Ja. Behalve echt happy hardcore in het Fries niet. Ja. En dat gaat Ja, heel dat goed. Want jullie hebben dus in 2009 in het voorprogramma van de Party Animals gestaan. Mhm. Maar in 2010 stonden zij in jullie voorprogramma, toch? Dat klopt, ja. Nou, dat is toch lachen. Dat is de wereld omgedraaid. Hey, ik heb hier even kijken, we hebben 3 liedjes van jullie. De laatste is de... Ja, jij moet het maar uitspreken, Sander. De Alde... Boekenbam. De Alde Boekenbam. Wat betekent dat? De oude boekenboom. De oude boekenbeen, dat betekent de oude beukenboom. Ja, bedoel ik. Boekenboom. Ik dacht dat eerst ook, hoor. Zo. Maar het schijnt dus anders te zijn. Zullen we even een stukje luisteren? Is goed, hoor. Ik ben wel benieuwd. Ah. Let the beat go! Dit is toch Engels, hè? Ja, het is een beetje een mix, hè. Ja. De Alde Boekenbam. Is dit al Fries? Ja. Wat zingen ze dan, Sander? Ja, er zit steeds een harde beat doorheen. Ik versta niet goed. Zo, nou... Hé, maar Ronald, het is natuurlijk gedateerde muziek die jullie maken, maar het is wel heel goed gedaan. Vind je? Ja, dat vind ik, ja. Ja, ik vind het eigenlijk ook heel lekker. Het klinkt gewoon goed. Dankjewel. Ja, Dank je. professioneel. Zo mag ik het wel benoemen. Wat is jullie beste liedje eigenlijk? Want we hebben er 3, die oude beukenboom dus. Dan hebben we nog Mem van Doutsen. Mem van Doutsen. En we hebben Stridlitzer. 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 Stridlezer, ja. Stridlezer is eigenlijk wel echt de hit in Friesland, zeg maar. Oké. En dus als we dat ook bij een optreden doen, dan is dat dus echt de meezingen. En voor de rest, ik vind die laatste eigenlijk qua productie door ons wel het beste gelukt, zeg maar. En Mem van Doutsen, dat gaat natuurlijk over de moeder van Doutse Kroes. Ja, of de Memme van Doutsen, dat kan ook, hè? Nee, want Mem betekent moeder. Oh ja. Ik zit trouwens ook... Even die Stridlezer, want die begint dus zo. En dan zo'n gitaartje, dat is natuurlijk 1 op 1 gejat van... Andere Hazes. Nee. Aquarius van de Party Animals. Ja, klopt.
Lachen. Maar goed, ik denk bij de Happy Hardcore wordt alles van elkaar gejat. Maar gaat dit gaat denk ik wel een succes worden, of niet? Ja, ik weet niet waar het strandt. Dat weet ik echt niet. Zoals ik zei, één keer begon als een grapje. En ja, we gaan er gewoon mee door en we zien wel waar het schip strandt eigenlijk. En ja, we gaan misschien nog wat Nederlandse dingen doen in de Happy Hardcore. Ik weet niet of het allemaal gaat lukken en met wat voor artiesten. Maar we zijn nog bezig. Dus ja. Hey, zullen we gewoon eentje draaien, Land? Ja, vind ik leuk. Welke zullen we dan doen? Zullen we dan die alle boeken bij hem doen? Ja. Ja, doe. Ja? Of wil je een stritlisten? Ja, wat zullen we... Ja... even denken hoor. Ik vond die boekenbam wel leuk klinken, hoor. Ik ook, ja. Laten we alle boeken bij hem doen. Ja, doen we die. Ronald, succes daar in Griekenland. En wij gaan hier even hakken. Let the beat go. Oké. Hoi! Toeter! Hoppakee! Move your feet. En uit je blok! Ze hebben dus echt exact de goede snaar te pakken, hè, met het liedje. Het is kijk, je moet ervan houden of niet, maar het is wat je net zei, gewoon goed gedaan. En ik zit er te luisteren en ik denk, nou, vroeger was ik nooit zo fan van Happy Hardcore, maar dit is prima. Leuk, hè? Dit is prima te pluimen, hoor.